Hoi, ik ben Danny. Ik ben in Kammersver. Ik zie je spul op de markt, de kerstmarkt. En ik ben 10 hier. Ik zit hier op zon en 8. Ik ben in Zwaarstein op Bosweg 7a. Maar mijn vrouw, hè? Oh, hier, daar staan ik nog. Ratjes zijn het. Wat zeiden ze toen nou? De engel? Nou, dat zoek ze aan het weten. Ja, maar ik ga er net wel. Dat kijk net meisje vanzelf, hè? Dat treden bij bestuurders.